De revanche van Graaf Ruel op KVW. Welkom bij de eerste aflevering van het KVW Nieuws. Goedemiddag, ik ben Pim Zijvers en dit is de eerste aflevering van het KVW Nieuws. We beginnen met de spetterende opening van het jubileumjaar van KVW Stramprooi. Dit 50-jarig jubileum is spetterend geopend met wie wij het en Roy kennen een echte fenomenale opening. Over naar 3 en 4, bij 3 en 4. Worden ze vorig jaar op zoek naar de boeven. Die zijn gelukkig achter slot en grendel gezeten, maar wij zijn benieuwd of die boeven er nog steeds zitten. En wie ze in die gevangenis terechtgekomen zijn. Wij gaan over naar onze interview ter plaatse. Mijn broer Wim, die gaat ook kallen met Mark Aangevaren, de beroemde verzorger. Wim, zitten de boeven al vast? Ja Pim, ik hoor dich luid en duidelijk. Ik sta hier bij Mark Aangevaren, verzorger van KVW 3 en 4. En ik ben benieuwd, wie gaat het met die boeven? Mark, kan je me toch hierover vertellen? Best niet Pim van Zijvers? Nee, dat is mijn broer Mark, ik ben Wim. Oh ja, ik ben Mark. Goeiedag. Aangenaam kennis te maken, maar Mark, ik was benieuwd, wie is het met die boeven afgelopen? Ja, vorig jaar hebben we inderdaad boeven gezien bij KVW en die hebben we gevangen. We zijn blij met wie hebben ze die geweten te vangen en hoe hebben ze die hergebracht? Ja, sowieso hebben we een heel sterke verzorging. Hè. Vooral als je terreinen bieden is heel sterk. En dat ben ik niet, maar dat is heel sterk. En, ja, wie is dat dan? Ja, goed, als ik dat zeg, dan krijg ik ruzie met die hanger natuurlijk. Maar ja, we hebben die gevangen en op Breda gebracht naar de koepelgevangenis. En in die gevangenis zitten ze ook echt goed vast? Dan kunnen ze niet uit ontsnappen? Nee, natuurlijk niet. Kunnen ze zeker niet uit ontsnappen. Wat denkt ze nu zelf? Ja, dat kan nog. Ja, hey. Dank je Mark voor dit geweldige interview. Het was weer schoon. Wat heet iedereen weer? Genoten. Wij gaan terug naar Pim in de studio. Ik ben benieuwd. Pim, is er nog meer nieuws? Bedankt Wim en gelukkig kunnen we weer met een gerust hart gaan slopen, want de boeven zitten vast. We gaan nu over naar Hans Zelen met het weer. Hans, verdik het woord. Oh, alright. Pim, Roosje, heb je de gulp nog op? Ja, nee, dat niks. Fijn dat je allemaal weer kijkt weer. Ik heb een paar schoon foto's. Van, hier zit van, schoenweer gaat die niet. Nou, schoenweer, niet willen metkrijgen, maar dat was schoenweer zijn geweest. Schoenmoken, oh, schoen. Foto 2. Oh, nee, dat kan niet. Oh, nee. Nou, oké. Dan een foto 3 van Brontje, dat kan ik niet. Brontje heeft een foto gemaakt in de wel. Oh. Ik voel het. Oh. Foto weer. Oh, je wil wel even zeggen. Weer zo'n foto van je. Oh, dat jullie kan foto's maken. Oh, we hebben een foto 5. Foto 5. Er staan een paar soort mensen op afgebeeld. Dat is niet die leven wat het plezier dat die mensen hebben. Nu gaan we over naar het moment. Naar het weer. Oh, ja. Kijk. Onderin is goed weer, in het midden is het minder weer en bovenin is camembert. Van de camembert goed, dat maakt niet zoveel goed, maar het goed weer maakt wel goed. Maar toch is warm. Barbecue weer een 8, helling weer een 10, insmeer weer een 11. Dit was het weer, alweer.
KVW ieder jaar alweer, man. Hans, bedankt voor het weer. En we zien ons morgen weer bij een nieuwe aflevering van het KVW Nieuws. Bedankt voor het kijken en een fijne KVW-dag morgen. Een eentje boete turpke, door lag in boerderie. De boerderie van Willem met een beetje grondje op zee. Hij woonde daar van jongs af aan, bewerkte zijn grondje. Willem was content, hij kwam er net met rond. En toen kwamen de heren die dat plan hadden bedacht. Dat op een grondje van Willem een weeg wordt aangelacht. Ze hadden ook geen tekening en daar stond alles op. Willem zag gij woord, maar hij schudde zijn kop. Want daar waar hij woonde, hoe hij geboren was. Daar waar hij blijven, want hij was zijn eigen baas. Oh, wat hij er met eigen hand gedaan. Zijn boerderie, zijn leven, zijn bestaan. Een week of getter nog kwam een brief van Hogerhand. Dat zeker door moest gaan. De weeg door Willems lands. Ze boeien hem ook geld en het was echt een hierenhouw. Maar Willem bleef erbij, de grondje was niet te koud. Hé, hoe moet dat hier? Hé, je bent stig. Dat is hier mijn nieuwe zolen. Dat zal ik eens uitleggen. Krijg ik met een zoekjong? Ik ben Graaf Gruwel. En Willem. ja, ik heb geen slaapplek. Dus ik kwam hier langs en ik ben gaan slapen. U moet weten, mijn handlangers, Code Kraker en Han Burger, die zitten in de gevangenis. Dus ik, Graaf Gruwel, heb geen inkomsten meer. Totaal failliet. Oh, Dus ik vond het hier wel lekker om even een dutje te doen. ja. Maar boer Willem is het niet, hè? Ja, dat is boer Willem, ja. Heb ik het goed dat ik van horen zeggen heb dat van hogerhand Ja. hier een weg wordt aangelegd? Ja, dat willen ze, ja. Ja, maar dat wil ik niet. Ik ben mijn boerderie kwijt. Dan bent u uw boerderij kwijt. Ja, dat kunt je niet. dat moet u niet willen, boer Ja, wil ik Willem. niet, wil ik niet. U weet dat ik een graaf ben, hè? Graaf Gruwel, ja. Ik ben van adel. Adel, ja. Ik ken de mensen van hogerhand, hè? Ja. Dat betekent Ja, wat betekent dat dat? ik u kan helpen dat die weg hier niet wordt aangelegd. En wie wil ze dat gaan doen dan? Want dat wil ik wel, want ik wil hier niet weg. Dan blijft u eigen baas. Ja, dat wil ik heel graag. Ik wil eigen baas blijven, ja. Ik weet het goed gemaakt. U helpt mij om mijn handlangers terug te krijgen. Ja. Dan zorg ik dat die weg hier niet wordt aangelegd. En wat mag ik daarvoor doen? Wat wil ze gaan doen? Dat dan? zal ik u eens even vertellen. Ja. U heeft hier een put op het erf staan, nietwaar? Juist. Uit die put, of in die put, wil ik een tunnel graven die precies onder de gevangenis uitkomt, waar mijn handlangers in zitten. Ja. Ik wil dat u die tunnel voor mij gaat graven, want ik ga zelf het vuile werk niet opklappen natuurlijk, hè? Ja, dat wil ik best wel doen, want ik woon hier al zo fijn van jongens af aan en ik wil gewoon eigen baas blijven. Ik wil hier blijven wonen. Oké, Mijn boer. dan gaan we dat regelen, meneer Willem. Dat gaan wij regelen, ja. Dank u wel, dank u wel. Dank u. Kopje koffie. Ger.
Na het tasje koffie ging boer Willem snel aan de slag met het graven van zijn kilometerslange tunnel. Foei. Hij gruwel en neemt zich in een graaf. Maar ik ben niet aan het graven. Ik denk dat het wel goed is. Ik hoop dat het geregeld is dat ik mijn boerderie kan hooien. Zo. Zo'n tunnel. Kan die boeven er doorheen. Ondertussen moest graaf Gruwel ervoor zorgen dat hij weer niet kwam en ging op bezoek bij de grote baas van Rooi. Zo, eventjes wat zaakjes regelen met die grote baas van Rooi. Dag, meneer Kosper. Dag meneer. Hallo. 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 Graaf Gruwel. Van Adel. Graaf Gruwel van Adel. Ja, ja. Ik kom hier even om een aantal zaakjes te regelen. Jij doet het nogal. Ja. Ja, ik ben benieuwd, zeg je. U weet, met de dorpsraad ben ik van plan om een weg door Willemsland te leggen. Door Willemsland, jij weegt nou Westbroek Airport. Ja. Die gaat er dus niet komen, hè? Wat dat weet ik toch wel zeker. Nee. Die weg door Willemsland, die moet daar niet zijn. Dus, ik wil dat met u regelen. Hoe kunnen we dat regelen? Niet, meneer. Gewoon niet. De weg dat moet er komen. We willen er een vleegveld maken. Zodat het Rooi groter wordt. Meer mensen moeten hier kunnen komen wonen. Moeten hier kunnen genieten van dat prachtige dorp. Ja. Nou, ik zal u zo vertellen. Die Willem, die wil eigen baas blijven. Ja? Dus, wat zegt u ervan als we dat even zo regelen? Dat u dat op de agenda zet. Ja? Bij de dorpsraad. Ja? En dat die weg er niet komt. Dit klinkt wel alweer lang, zeg vriend. Ja, dat dacht ik. Kunnen we dat zo afspreken, meneer Kwasper? Nou, ik stel 2, 4, 6, 18, 12, 20, 4. Wow. Mij denkt, hè? Mij denkt. Wow. En dan maken we nergens geen kalf aan? Dan maken wij nergens geen kalf aan. En dan zijn deze voor mij? Absoluut. En dan zet ik dat op een vergadering. Komt dat helemaal in orde. Perfect. Daar geef ik u een hand op. Geweldig, meneer... Meneer Gruwel. Gruwel was dat dan. Vriendelijk bedankt en we zien ons. Nog een fijne dag. Zal hoi. Dag. Godverdikke zeg, ik kom hier man. Dan moeten we geen kalf aan maken. Hoho. Geweldig zeg. De deal is rond, de weg komt er niet. En na een dag van graven was Willem eindelijk klaar en liet hij de boeven ontsnappen. Kom maar. Kom neem eens. Kom. Vrije voeten. Kom dan. Ik kom eraan. Doe maar, ja. Kom Willem. Lopen. Binnen! Hey Gruwel, Hé, broer Willem. ik heb de put gegraven. Bos! En ik heb ze Fantastisch! Hey, graaf. Fantastisch! Goed geholpen, die Willem. Hey, broer Willem, dankjewel. Nee. Ga zitten hier en dan nemen we een kop koffie. En dan kunnen we even het een en ander. Ja, je hebt getos koffie, dat is ik wel. Nou, heren, hartstikke fijn dat we weer bij elkaar zijn natuurlijk. Waarvoor dank, boer Willem. Maar het is goed om terug te zijn, maar zoals u ziet, die hamburger is nog steeds lekker de skittles aan het eten. Nou, wou ik zeggen. Hij ziet er ook weer nog goed uit. Nou, wou ik zeggen, Maar, ik heb afkikverschijnselen gekregen daar in de gevangenis, maar ik heb ze weer. Heel goed. Maar, ja goed, ik moet er natuurlijk financieel weer bovenop komen. Ja. Want ik blijf natuurlijk niet mijn hele leven op die horizon slapen. Hè? Dat begrijpt u natuurlijk ook wel. Nee. Ik moet dat kasteel terug hebben, maar daarvoor heb ik centjes nodig. Centjes. Hebben jullie misschien een idee om aan centjes te komen? Ja, toch misschien maar. Misschien iets pikken. Of, Jante. Stelen? Ja. Ja, maar wat? Ja, wat? Ik heb misschien wel een ideetje. Oh, boer Willem, vertel, ik hang aan je lippen. Loester. KVW bestaat dit jaar 50 jaar. 50 jaar. 50. Ja. En die gaan voor goud. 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 Pas. Goud.
die hebben gouden medailles. Die KVW. Gouden medailles? 3 en 4. Zo. Die kunnen we doorverkopen, Ko. Ja. Ja. Klein geld van maken. Daar, bij Prevendia, bij de kantine. Ja, daar zitten die wichtertjes allemaal en die hebben gouden medailles gewonnen. Oh. Prevendia? Ja, maar dat is op diezelfde plek als vorig jaar. Ja. Ja. Maar dan gaan we die dingen stelen. Jatte. Pikkie! Wij gaan wel kijken, Bas. Ik en Ko lopen daar wel op. Gaan we eens kijken. Ze is op de plaats. Ga maar stelen, dan drinken wij nog een kop koffie. Kom maar, Ko. Tom! Hé, Burger, wat is er? We kunnen niet naar daar. Oh, daar staan die verzorgers, dan kunnen we niet naar binnen. Ja. We moeten via een dak omhoog of zo. Via het dak, dat is een goeie. Via het dak. Gaan we doen. Kom maar. Hey, Jon Klaassen. Hey Mark. En? Ja zeker, alles goed? Ja, zeker. Ja, we hebben net de tocht, alle weg zijn geweest, dus Ja? de tocht even op kunnen ruimen, dan wissel ik je af. Ja, dat is prima. Is het de eerste keer dat ze thuis of? Ja, ik ben nog niet hier geweest. Nog niet hier geweest. Ah, weet ze wat we allemaal hebben? Nee, vertel. Nou, we hebben een sloot op de deur. Ja. Staan die verzorgers. Even luisteren wat die zeggen. Een ander dingetje, hè. Ook een alarm. Maar daarachter, dat staan hondsdulde chihuahuas en die bieten dit in de inkel. En mensen niet. Ja, zeker, zeker. En dan om die af te zetten moest je een show nu doen. En dan nam ze op een blote vuit over een lege blokjesvloer. Oh, dat doet zoveel Ja, binnen. dat kan nooit zien ze dat. Nee, dat kan wel niet. Nee. Maar goed, dan kun je het goed en dan gewoon echt gewoon in Zeker. adem. Zettig. Geef het je maar goed, Goed, Mark. hey, Succes. later man. Maar die beveiliging hier, die is veel te sterk. Inderdaad. Daar kunnen we toch helemaal niks mee. Nee, we moeten terug naar... Terug naar Graafschuur. Kom maar. KVW had haar zaakjes netjes op orde, maar tegelijkertijd vond er een historische stemming plaats. Goed, mensen, volgende puntje op de agenda. We moeten het even hebben over de plannen bij de boerderie van Willem. Je hebt hier allemaal geen stukken van gekregen. Daar moeten we een mening over vormen. Paul, dit gaat het idee. Ja, ik vind dat de rechter moet komen. Want er komen allemaal hoezen en die moeten angst doorkomen. Dat is geen andere mogelijkheid. Ik moet er gewoon komen. En ja, anders dan gaat die deur op steeds meer weglopen. Er komen steeds minder mensen in. Dat kunnen ze niet maken. Volgens mij moest er 150 hoezen bijbouwen. Dus de rechter moet er komen. Ja, de rechter moet er komen. Nee, helemaal eens. Dat de rechter moet komen. Maar als ze naar de Jumbo, hè, dan stijgt ze in een rie.
Ja. Dat doortje dan maar al veel te lang. Als hier nog 150 hoezen bij komen, dan zullen er nog 150 meer mensen in die rie. Dat moet je toch niet willen? Nee, dat moeten wij niet willen. Dan moest ik ook aan de rie staan, die zelfscanners zien er allemaal op. Ik zou dat niet doen de weg. Schijner met uit. Geert-Jan, ja? je moet wel bedenken dat dat werk oplevert. We hebben jonge mensen die in Rooi willen blijven wonen, die kunnen in blijven wonen als ze werk hebben. Dus dat geeft weer meer werk bij de Jumbo. Moet niet vergeten. Ja. En die boerderie van Willem, dat is er nog nooit in test. Oh, het is miljoen. Als hard weet er ook om. En we hebben al 4 zatten Rooi. We moeten er echt voor zorgen dat de weg er niet kunnen, bloot dat nog niet doen, want die mensen naar de wier gaan werken met de fiets. Dat is toch veel beter? Dan loop je gewoon leeg. Voorzitter, ik wil dat we noemen met z'n allen stemmen, dan weet je dat we er niet komen afgelopen met de flauwekul. Ik vind van wel. Zet je goed? Ja. Ik vind ook van wel. Hey, zeg, Geert-Jan, waarom, nee, de rieën bij de Jumbo, ik heb nog een argument, denk ik. Waarom wil ze dat de weg toch niet kunnen? Daar kan ik niet te veel over zeggen, voorzitter. Oh. Daar moet ik niet te veel weten. Wim regelt het toch? Hij heeft zich aandelen bij de Alpen in Wier. Bij de Jumbo. Laten we nu gewoon aanspreken dat hij weet er niet komt, dat mensen in Wier gaan werken en het deur schoon weer is. Laat het zo schoon zijn. Dat is waar wel, we hebben een schoon deur. Ja, laten we niet ons dat gaat op. Ja, het levert dus rust op. Rust die. Dat we op het gemak door de deur op kunnen lopen, zonder dat die allemaal vliegtuigen verzeerd komen, een hoop onrust, een hoop gedoens. Laat het met z'n allen zeggen, dat weet kunt er niet. Laat hij willen, dan ga ik gewoon. Voorzitter stemmen, geen weg. Ja, ik ben er nog niet van eens. Ja, normaal, Loester, Geert-Jan, het meestal wel een heel goede voorstellen, hè? Ja. Meestal dat is wel. altijd wel het meeste van buren, denk ik. Geen weg, geen geld. Geen geld. Ja, dat denk ik. Dat snap ik wel niet goed. Eigenlijk is het niet te geloven. Ik kan zelfs die hoezen tekenen dan. Ja. Toch Rutte. En toch Rutte geen Laten we hier mij dan nu even stellen. Ja. Open en eerlijk. Ik heb 1200 steekpenningen gekregen. Als we weten hoe onder ons verdelen, maken we nergens geen kuil. Met deur. Ja. Geen weg? Ja. Geen weg. Dank u. Ja. Succes ermet. Oh, Willem, voordat ik het trouwens vergeet te zeggen. Ik heb met de grote baas van Rooi gepraat. Oh. Ja, natuurlijk omdat jij ervoor hebt gezorgd dat de boeven terug zijn. En omdat je een geniaal plannetje had bedacht. Heb ik met die meneer gesproken. En ik heb geregeld dat die weg er niet komt. Echt hoor, je kunt hier blijven, boer. Oh, fantastisch, fantastisch. Dan ben ik zo content met... Binnen! Bas! Ja? Toch, kom maar. Is het gelukt? Nee, hebben jullie de medailles? Nee, dit is niet gelukt. Nee. Ga zitten. Vertel. Bas, dat hele terrein is helemaal beveiligd. We kunnen daar niet in. Hey, we zijn op het dak geklommen. We hebben ze afgeluisterd. Zijn wie? Chihuahuas. Ja, je praat in je enkels. Je weet in je enkels. Het ligt daar vol met Lego-blokjes. Want je moet je schoenen... Dat ken je toch helemaal... Heren. Zijn jullie nou helemaal besodemieter? En dan lag een laserstelletje. Watjes dat jullie er zijn. Je Bas, we kunnen er ook niks aan doen. Jullie zijn watjes. Denk nog maar een keer heel goed na hoe wij dit gaan doen. Want dat slaat helemaal nergens op. Vorig jaar is het ook al fout gegaan. Als we dit jaar weer doen, dan zitten we weer in de gevangenis en dan kennen we nog niks. Ik moet nog alles zelf doen. Ik ga een plannetje bedenken en ik kom daar bij jullie op terug, heren. Nou, kijk. Nou, ja. Dan gaan we maar. Je belt maar, hè. Ik bel jullie zodra ik iets heb bedacht. Ja, het is goed, Bas. Het is toch ongelooflijk, of niet? Watjes. Wat heb je eraan? Werkelijk waar. Graaf Gruwel ging weer met zijn wraakplannen en belde al snel Hamburger op, dat ze zich terug naar de schuilplaats bij Boer Willem moesten spooien. Binnen! Ja, heren, waar bleven jullie? Ga zitten. Voor je sneeuwbeschrijf iemand. Ja, ik ben weer uitgeslapen. Ga zitten. Ik heb er een nacht over nagedacht. En ik moet zeggen, ik heb een geniaal idee. Geniaal idee? Oh, dus dit is fijn. Wij gaan, wat gaan we doen?
naar Brevendia. Naar de kinderen van KVW 3 en 4. Maar Bas, dat hebben we toch al gezegd, dat kan niet. Luister nou. We zijn daar geweest, dat zit helemaal dicht, allemaal beveiligd. Luister nou, daarom moeten we gaan infiltreren bij KVW. Dat wil zeggen, we moeten ervoor zorgen dat een vertrouwde persoon de medailles gaan jatten. En niet jullie. Pikken? Stelen? Zeker weten. Niet wij. Niet jullie. Hoe gaan we dat doen? Dat weet ik. Jullie gaan terug. En jullie gaan een verzorger ontvoeren. Oh, om te ontvoeren? Voeren. Die nemen jullie mee. En vervolgens gaan we die persoon klonen. Klonen? Klonen. Geen gekke kloon, zoals in het circus. Nee, we gaan die persoon dubbelen. Kopiëren. Kopiëren? Ja, waarom gaat u dat doen? Dat kan je toch niet met een printer of zo? Dat we eenzelfde hebben. Ik ken nog één persoon vanuit mijn studietijd voor de hogere haatkunde. En dat is professor Kopsmerts. Professor Kopsmerts? Professor Kopsmerts, die was toen de tijd bezig met een studie klonen. En volgens mij is dat hem gelukt. Maar dus wij gaan daar een kijkje nemen. Nou ja. Als we nog een verzorger hebben, dan wordt het toch nog moeilijker? Nee. De andere verzorger schakelen we tijdelijk uit. En die kloon, die gehoorzaamt ons. Die gehoorzaamt ons? Hey, ze krijgen we extra al bij ons in de binnen. En die geven we vervolgens de opdracht om die medailles te stelen. Jatte, pikken! Ja, dan gaan we aan het werken. Gaan jullie een verzorger stelen? En denk er goed over na. Pak de zwakste schakel. Oh ja, dat zullen we doen. Ja, dan moeten we niet die mannetje. Dat is zo'n eilenwapper. Dit gaat helemaal goed komen, hoor. Ja, maar daar wil ik allemaal niks mee te maken hebben. Sterker nog, u heeft er alles mee te maken. U zit er middenin. Moet er weer het dak op. Alweer het dak op? Die Jon die staat nou te bewaken. Die kunnen we gevangen nemen. Die Mark die was veel te zwaar om mee te nemen. Oh ja, dat krijgen we nooit mee. Die was echt zwaar. Daarom. Ik heb een netje. Ja. Klim het dak op. Laat het net vallen. Ja. Klaar is Kees. Ja. En dan kunnen we... Ja. Goed. Ga wij doen. Beneden staat die Jon. Oh ja, ik zie iets. Ik heb het net bij. Laten we openvallen. Oh, ja, deze zit vast. Zit er helemaal vast. Dit is de grootheid. Dit is helemaal Canada. Weet je, helemaal Canada. 3. Yes! Naar beneden. Go! Gevangen! Hé, wat gebeurt me hier? Zet het in, zet het vast. Geef de ding staan hier. Wacht. Zwergen. Snel. Zo. Dat ding erin. Dat is het ding. Stop mee. Gas op. Ik moet naar de boven. Oh nee, Wichter. Jon is gekidnapt door de boeven. En ze gaan op weg naar de gekke professor. Binnen!
Kopsmerts, hoe is het ermee? Ja, zeer goed. Lang niet meer gezien, jongen. Al sinds de school voor de haatkunde niet meer. En wat een prachtige lab heb je hier. Nou, wat komt u eigenlijk doen hier? Ik heb uw hulp nodig. Ik wil graag, zoals u weet, KVW te grazen nemen. En daarvoor heb ik een geniaal plan bedacht. Ik wil verzorger Jon gaan klonen. Kunt u dat? Ja, dat kan ik. Ik heb mijn kloninator net af met klonoride en een schöne boys en alles, ja. Oh, een kloninator? Ja. Oh, dat klinkt interessant hoor. En die kloon, doet hij mij dan ook gehoorzamen of niet? Die gehoorzaamt u als een hondje. Als een hondje? Als een hondje. Ah, dat moeten we hebben hoor. Ja, zeker. Kunnen we nu al aan de slag? Uiteraard, alles is gereed. Wauw, wat een toeval. Jazeker. Hamburger, kom maar binnen met Jon. Ja, kom maar. Daar is die baas. Ja, zet hem hier maar neer hoor. Ja, Tongen, ik heb hem gevangen genomen. En staat zo. Goed werk. Even staan, gaan ze. Kijk eens, koekoek. Dan gaat het gebeuren. Wat wil je zeggen? Wat zeg je? Zit er niet net. Ja, gozer. Dan gaat het gebeuren. Leg ze maar eens naar de professor. Wat is dit allemaal, professor? Wat gaan we allemaal doen? Dit is mijn kloninator. Dit is klonoride. Dit is een zeer gevaarlijke kloonpil. Mijn getuig waar ik alles mee heb gemaakt. Goed, blijf nou voetbal. Dat is allemaal zeer gevaarlijk. Sorry hoor, hoor je dat is gevaarlijk. Dus wat blijf je? Met het hoofdpaneel zet ik op het hoofd van Jon. Dan ga ik de klonoride en het kloongas gaan er doorheen. En in samenwerking met de kloonpil krijgen we het tweede Jon en is het feest. Slechts alleen maar op deze knopje duwen. En dan is dat zo. Hoor je dat goed zeggen? En dan hebben we het tweede jaar. Mogen we hier blijven staan of wat? Nee. Gaat dat lukken zo, professor? Moet ik hem nog even wat... Bent hem nog voor de zekerheid een keer vast. Ik zet hem even vast met een oude zeemansknoop. Heel goed, hand. Goed werk hoor. Kom maar, jij zegt. En de lange tang staat nog op wacht buiten. De tang staat op wacht, baas. Ik heb er helemaal niks gebeurd. Kijk eens. Yep. Nou, ik maak dat ik wegkom. Succes ermee, hè? Wacht. Ja, ik ben weg Wat hoor. een fout gaat hier met allemaal die gekke dingen. Even deze vastmaken. Ja. En dan maken we met deze vast. Ha, schitterend. Dan ga je dat op je hoofd houden, hè? Ja, dankjewel. Ja. Dan is het zover. Pakken we de kloonpil. Ja. Zeker. 3, 2, 1. Schitterend! Ja, das ist es! Gabriel, kom maar eens kijken! Zo, ik baas! Moet je kijken wat hij heeft gemaakt! Hé, professor zeg! Nou ja, gewoon een tweede Jon. Die lijken springend op elkaar. Het is allebei hetzelfde. Dit is niet te geloven dit, hè? Dit is gewoon niet te geloven. Hiermee kunnen we KVW te grazen nemen. Zeker weten. Kloon Jon gaat de medailles voor ons stelen. Jatten, pikken. En die hebben Tong en ik tenminste ook een keer vrije middag. Helemaal goed. En maar luister die gozer ook naar je vee. Hallo, Kloon Jon. Hallo, baas. Hij doet het ook nog. Zeg maar, professor Kopsmerts, wat doen we met deze Jon? Ja.
Kunt u daar wat mee? Ja, zeker. Die kan ik gewoon gebruiken als proefpersoon, dat is geen probleem. Dan laten we hem gewoon hier. En dan nemen we die gozer mee daar. Die nemen we mee. Professor Kopsmets, van harte bedankt en tot de volgende keer. Jong, komt u mee. Kom maar mee. Doeg. Tom. Hallo, boer Willem, daar zijn we weer. En kijk eens wat wij mee hebben genomen. Dat Kopsmets mooi gemaakt heeft. Dokter Kopsmets heeft heel goed zijn best gedaan. Hij heeft jong geklopt. Het is toch sprekend, of niet? Oh, dat ik toch goed op jou. En het beste van alles is, hij gehoorzaam. Hij gehoorzaam mij. Jon, raak eerst met je rechterhand je linkeroor aan. Hij doet het. Laat maar weer zakken. Ongelooflijk, hè? Dit is toch geweldig? Dit is toch helemaal goud? Dit is goud. Sterker nog, het wordt goud. Want ik ga hem vertellen dat hij de medailles moet stelen. Jatte, pikkie! Daar gaan we. Kloon Jon, jij gaat nu onmiddellijk de medailles van KVW 3 en 4 stelen. Jatte, pikkie! Oké, baas. Ga, kloon, ga! En kom met de medailles terug. Moeten we met de bas? Ga maar even kijken. Ik zal maar kijken. Oh, dat snel. Ik doe dat ook, je. Kom maar. Oh, en die wekelijks hebben we zo hard voor gewerkt. Ja, broer Willem. Ik wil mijn kasteel terug. En dat gaat op deze manier lukken. Stop. Hier is te doen. Hier zit KVW 3 en 4. Hier zitten die medailles. En die ga jij pikken. Dat is. Stelen. Ja, precies zoals Graaf Gruwel heeft gezegd. Ga. Zou de Jon toch zijn? Het is al veel te laat eigenlijk. Liefje. Hey, Jon Klaassen. Mark. Jong, wat? Ze stikt er raar goed. Wieso? Vertrouw het niet helemaal. Mag ik tegen een vraag stellen om zeker te weten dat ze Jon is? Tuurlijk, Mark. Wim weet alles beter. Ik weet alles beter. Je hebt het eigenlijk al gedacht, jong. Hey, hier is de sleutel. Joep wel goed, hè? Nee, toch, dat is goud. Het is Kloon Jon gelukt om binnen te komen en ons hard verdiende medailles te jatten. Nee. Go! Toch! Hey! Anders respect onze kloon! Kloon! Daar is hij! Jo! Is het gelukt om die dingen te pikken? Te jatten? Te stelen. Ja, zeker! Kijk eens, koutje! Dit is toch goud? Tong, die is goud. Hier gaan we mee naar Graaf Gruwel. Kom maar! Kloon! Nee! Jonas weg. Er mogen absoluut geen 2 Jons gezien worden. Wat moet ik doen? Wat moet ik doen? Ik ga een burger maken. Dan wil je even lopen naar die boerderij van Willem, man. Ja. Dat we nog een stukje vlaai krijgen of zo. Een kopje koffie. Een lekker stukje vlaai. Ja, zoiets. Hey, maar het is wel handig dat we nou die kloon hebben. Hey, de telefoon gehoord. Kun je nog andere diefstalletjes doen of zo? Wie is dit nou weer? Een beetje bijbeunen. Is die Kopsmets? Ja, met hamburger. Ja, met dokter Kopsmets. Jonas weg. Wat? Is de echte Jon verdwenen? De echte Jon is pleiten. Oh nee. En nou? Ja, Jonas weg. Ja, en er mogen absoluut geen 2 Jons gezien worden. Nee, dat snap ik.
Ja, dan mogen geen 2 van die jongens rondlopen. Nee, als mensen er 2 zien, dan is het natuurlijk paniek. Dat is gevaarlijk. Nou, er zijn er vernietiging snap in de nak van Jan. Van kloon Jan. God, dan moet ik deze moet ik opblazen. Jullie moeten hierop drukken en hebben jullie 5 seconden om weg te gaan. Er zit een knopje in zijn nek. Daar kunnen we hem mee vernietigen. Verrek je, ik zie het. Oké, dokter Kofsmes, gaan we regelen. Komt in orde. Oké, de bal zal. Ja, Tom, we moeten hier dat ding, we moeten hem opblazen. Ja, zo. Ja, als jij nou hier achterin dat knopje in doet, ja, ik ren weg. Jij komt achter mij. Jij bent sneller als mij. Ja, dit is goed. Ja, 1, 2, 3, go. Zo, hé. Hey, hamburger, wat eerder, man. Dat was een explosie, hé. Gloeiende glimmen. Moet je kijken wat een kraatje. Ja. Echt wel, man. Er is niet veel meer van over. Hij is één met de lucht geworden. Ja, en nou, Jon die zit nu in de ozonlaag. Verzorger, Jon. Ja, de kloon dan, hè. Ja, de kloon. We gaan naar de baas. Ja. Kloon is verdwenen. Ja. Alles klaar. Ja, we moeten die medalletjes hebben of zo. Ja. Dat gaat. Kom maar. Graaf Gruwel. Ja, hoor. Kiki. Oh, is dat geen zondeer? Nee, dat is een Duits. Oh, een Duits. Binnen. Baas. Ja, hoor. Ja. De medailles, kom maar hier. Zeg, wij hebben gevangen voor je. Alsjeblieft, baas. Wat jullie hebben gevangen? Ja, wat de kloon heeft gevangen, zul je bedoelen. Was het trouwens nog gelukt om hem te dumpen? Ja, we hebben de kloon weer terug in de put gegooid. Oh, heel goed. Maar heren, hiermee kan ik mijn kasteel terugkopen. Sterker nog, dat is meer dan genoeg. En hiermee kunt u zich zo'n fijne deurs kopen. Ja. Alsjeblieft, bedankt voor de hulp, broer. Bedankt, ja. Gelukkig is de echte Jon weten te ontsnappen. Kijkt allemaal in schoot hoe hij zou kunnen zien. Heren, het zonnetje schijnt. We hebben de medailles binnen. Het is prachtig. We hebben die wraak op KVW. We zijn hier op het landschap, boerderij van Boer Willem. De weg wordt niet aangelegd. Ik vind het fantastisch. Ik heb jou al een medaille gegeven. Voor mijn nieuwe trekker. Ja, zeker. Ik wil
toch jullie ook nog even zien met die medaille? Oh. Jazeker. Ja, graag. Dankjewel. Ja, Kodekraker, dan ga je. Salut. Alsjeblieft. En dan ook voor jou natuurlijk hamburger, hè? Leuk. Hé, alsjeblieft. Salut. Ah, dank u, baas. Oh, die stelt je goed aan. Maar om het echt te beklinken, heren, wil ik nog even deze fles champagne met jullie meester maken. Lekker. Daar gaan we, hoor. Lekker, lekker. En we willen verdiend in allemaal de goud stelen daar bij KVW. Ja, heerlijk, heren. Die medailles terug. Trek die fles maar Hey, dan kunnen we mooi een keer stilhouden voor u, baas. Fantastisch, ja. Een nieuwe trekker. En een nieuwe trekker. Ja. Yummy, yummy, yummy. Hé Mark. Ja? Het zijn die boeven, die medailles. Die hebben ze gepikt. Gejat, gestolen. We gaan ze pakken. Pakken ze. Kom. Op het land van Orwellen. Wat ben ik doen? De verzorgers! We moeten vluchten! Verzorgers! De verzorgers! Go hier! Stop! Stop! Nee! Naar me! Baas, help! Kom eens! Hey! Heb hem! Ja, maar... We brengen hem weg! Graaf Gruwel wist als enige te ontkomen en zint op wraak. Hij schakelt dokter Kopsmers in voor deel 2 van zijn geniale wraakplan. Natuurlijk. Nou eens kiepen daar. Oh, wie is dat? Moet even goed kijken wat er goed is. Kom op, goed. Zie hem overdag, dat is een overbraak. Ben daar, Lina? Die Lina, man. Ja. Ja, die is zo. Ja, die is leuk. Dat kan ik. Kom maar. En daarvoor moet ik jullie dan allemaal lonen. Niet maar wonen. Oh nee. Wat ben ik hier beginnen? Oh nee, pas op. In de kronen winnen. Daar is je wel op kronen. Oh nee. Oh nee, kinderen geen verzekering even gauw aankomen. Dat mag me niet hebben. Zag het goed. Vooral Robert staat liedje maar goed is dan. Dat alles goed is. Oh, kom gauw hier eigenlijk. Zo, weet je wat? Oh, dat is fijn. Zwijn mij allemaal. Steek me allemaal de tong uit. Zo. Applausje voor jezelf. En voor de verzorging. Geweldig is dit echt waar. Het voelt wie een droom. Met is wie wij ons voelen. Ja, dit raakt de juiste slag. Dus pak nu met die kansen, dood mij dan. Lekker dansen en groot feest wordt gemaakt. Ga mij los, iedereen kijkt. Richten dood met 50 kleine hit. Dit liedje niet van ons leven. Sloeg dan zing met, hoe
dit pakt mich nemens meer af. In rooi nog uit het jochie, te gek en super gaaf. Dus pak nu met die kansen, dood me dan. Lekker dansen en goed feest wordt gemaakt. Ga ik me los, iedereen kijkt. Ligt de dood met, wie ik jou een hit. Dit wordt je tijd van ons leven. Snoek dan